Dit is de instructievideo van Technoplaza hoe je moet werken met Tinkercad. Ga eerst naar internet om naar de website van Tinkercad te gaan. Dit is www.tinkercad.com. Je krijgt van Technoplaza een inlognaam en een wachtwoord. Klik eerst op Sign In. De inlognaam is technoplaza-3D. Dit zijn allemaal kleine letters. Klik dan op Next en het wachtwoord is 3D-printer en ook dit zijn allemaal kleine letters. Klik op Sign In. Je komt nu in het hoofdscherm terecht. In het hoofdscherm staan er voor alle scholen al basisontwerpen klaar. Hier kun je een beetje spieken hoe een andere school het voor jou heeft gemaakt. Zoek eerst de naam van je school op. Stel dat je op de overlaat zit, dan is dat hier. Dit ontwerp laten we met rust, want de overlaat komt met meerdere groepen. Als we dit basisontwerp nu gaan veranderen, klopt het niet meer voor de volgende klas die ook komt. We gaan het kopiëren, dupliceren. Klik op het wieltje en klik op Duplicate. Het kopie is nu gemaakt. Daar staat het. Het kopie kun je openen door te klikken op Tinker This. Je komt dan in het startscherm terecht, Workplane, het blauwe raster. Alles wat op het blauwe raster staat, wordt geprint. Het blauwe raster kun je laten bewegen door op de navigatieknoppen te klikken. Je kan het laten draaien, de ene kant op, de andere kant weer terug. En zelfs kun je het laten kantelen. En als je doorkantelt, kun je zelfs de onderkant zien. Wil je weer terug naar de startpositie, klik dan op het huisje in het midden. Inzoomen en uitzoomen kan met het plusje en het minnetje. Als we naar de onderkant kantelen, zie je dat overal in de basisvormen gaatjes zitten. Deze gaatjes hebben de juiste diameter en hier past precies een pinnetje in. We gaan immers figuurtjes ontwerpen voor de opdracht dansende figuren. Er zijn drie soorten basisvormen al voor je neergezet. Je mag er daar één van kiezen. Wil je zelf een vorm gaan ontwerpen, dan heb je alleen het gat nodig. Het gat staat hier vooraan. Dat kun je zien dat dit een gat is doordat het doorzichtig is. Aan de rechterkant van het scherm staan allerlei woorden waar we niet zoveel mee gaan doen. Waar we wel wat mee gaan doen is met geometriek. Hier staan basisvormen die je kunt gebruiken. Zoals deze vormen. Je hebt zelfs weer gaten die je kunt maken. Letters, cijfers. En daaronder staan nog wat andere symbolen. Eigenlijk werkt het heel simpel. Je pakt gewoon een vorm beet met de muis en je sleept het naar de plek toe waar je het wil hebben. Ik wil nu zelf een basisvorm gaan maken. Als ik nu kantel, dan zie je dat mijn gat aan de onderkant zichtbaar is. Ik heb hem er gewoon overheen gezet. Als je de vorm aanklikt, dan heb je witte vierkantjes. Je ziet gelijk pijltjes tevoorschijn komen van de lengte en de breedte. Dit kun je dus tegelijkertijd aanpassen. En je ziet ook zwarte vierkantjes, waarbij één pijltje tevoorschijn komt. Dan kun je ook één zijde aanpassen. En de hoogte, als je op het witte gaat staan, kun je de hoogte ook aanpassen. De figuurtjes die je gaat ontwerpen voor de dansende figuren mogen niet heel groot zijn. Ze mogen elkaar niet raken. Als ze elkaar raken, gaat de krukas niet werken. Je zult dus klein moeten gaan werken. Ik zet deze op een pinnetje. Even kijken. Nou, nog een beetje in het midden zetten. Dan wil ik er een letter van mijn naam op hebben. Ik ben Joost. Ik zet de J neer. En als ik een beetje draai en een klein beetje inzoom, dan zie ik hier ook nog pijltjes waarbij ik iets kan laten draaien.
Ik kan deze kant op laten draaien. Ik kan het deze kant op laten draaien. Zo. Als ik iets laat draaien, moet ik heel goed opletten dat het niet onder mijn blauwe raster komt. Nu steekt de letter een stukje onder mijn blauwe raster. Dit kan ik niet printen. Je moet altijd zorgen dat het erop ligt. De dikte kan ik aanpassen. Op deze manier steekt die ook boven mijn blokje uit. Met het zwarte pijltje kan ik de letter J omhoog brengen. Denk erom dat het niet gaat zweven. Nu kan ik dit ook niet printen. Ik moet het laten zakken. Het moet namelijk ergens aan vastzitten. En ik wil hem weer wat minder. Zo. Dit zou ik kunnen printen. Nu is mijn figuurtje klaar. Iemand van anders van mijn klas kan nu ook een figuurtje kiezen en gaan maken. Als alle figuurtjes klaar zijn, zetten wij voor komst naar Technoplaza de printer voor jullie al aan. Succes met werken!